Geweldige sfeer hier weer. We gaan nog even door. We zijn er nog niet. Tweede kampioenschap van vandaag. En op deze hengsten gaan we opstellen. Houdt u de AC-lijn even vrij. Dank u. Fotografen gaan iets naar achter, zodat de mensen een goede blik hebben op de paarden. Kampioenschap Jonge Hengsten 2013. We stellen ze nog 1 keer aan u voor. Maurits 437. Maaie 440. Norbert 444. Anders 451. Tjalle 454. Uldrik 457. Wiemer 461. Wilster 463. Alke 468. Alwin 469. Bartele 472. En Epke 474. We gaan in stap.
procedure gaat opnieuw beginnen. Zodat ik bij de in-uitgang Maurits halt houden en ook de rest even halt houden. Kwaliteit, dames en heren, ongeacht of ze binnen blijven of er uitgaan is van topniveau. Dit bereiken, de kampioenskeuring, is natuurlijk al een fantastisch resultaat. We moeten komen tot een kampioen, er zullen er helaas een paar uitgaan. Let u op, voorbrengers, we gaan zo dadelijk halt houden daarbij de in-uitgang. Maurits 437 wordt opgesteld. Gaat hij een ronde verder? Valt het doek voor Maurits. Kijk die Groen kijken, hè? Die voorbrenger. Kijk me recht in de ogen. Zo spannend vind je het. Maurits blijft binnen. Maaien 440. Ja, we kunnen ze niet allemaal binnenhouden. Soms dan willen we dat wel, dames en heren. Maar Maaien 440, die blijft wel binnen. Het zou toch niet zo zijn dat we afscheid gaan nemen van de kampioen van vorig jaar. Norbert 444. Daar staat hij. Hij kijkt naar de uitgang. Moet ik daarheen? Moet ik daar niet heen? Norbert 444 blijft binnen. Anders 451. Ik zei het, we kunnen ze niet allemaal binnenhouden in die kampioenskeuring. Anders 451 blijft wel binnen. Gaat het doek dan vallen voor Tjalle 454. Kijk hem daar staan. Age die schudt van nee. Tjalle blijft binnen. Uldrik 457. Wat prachtig behang staat hij daar. Maar die uitgang is zo dichtbij. Kwaliteit volop, dames en heren. Maar we gaan afscheid nemen van Uldrik. Geef hem toch een applaus bij. Wiemer 461. Staat te poppelen daar. Mag Wiemer binnen blijven? Wiemer blijft binnen. Wilster 463. Kijk nog een keer goed. Want we gaan afscheid nemen van Wilster. Helaas. Alke 468. En ook voor deze hengst gaat de doek vallen. Dit was Alke. Alwin 469 nu. We gaan afscheid nemen van Alwin. Bartele 472. Het doek gaat vallen voor Bartele 472. We zijn nog jong, er komen nog vele jaren. Epke 474. We hadden Epke er graag bij willen hebben vandaag, maar hij kon niet. Deze Epke 474 gaat de piste verlaten. Dat betekent, dames en heren, dat binnen zijn gebleven Maurits, Maaien, Norbert, Anders, Tjalle en Wiemer. Zij gaan zich individueel nog 1 keer presenteren.
Maurits 437. Gaat u gang. In de kampioenskeuring Maaien 440. Dames en heren, Norbert 444. Anders 451. And never take me out till you can taste the way
Kampioenskeuring jonghengsten, Challe 454. Stop the beat. Drop the bass. Tot slot, Wiemer 461. Hengsten, kom maar weer binnen. Dezelfde wijze als daar straks gaan we de hengsten zodanig opstellen op de AC-lijn. Verdeel die lengte even
we achteraan bij de korte zijde zijn, dan gaan we afwenden, achteraan. Met het front richting de inuitgang. Ook weer de korte zijde daar. Alle 6 hengsten achter elkaar. Maurits mag opstellen achteraan daar. Maaien. Norbert. Anders. Challe. Prima. Even goed verdelen die lijn. Kunnen de mensen bij de lange zijde er prima op kijken op de hengsten? Oké, handhouder maar naar vooraan. Zo een beetje verdeeld. De heer Draaier zal eerst in het algemeen iets vertellen over de kampioenskeuring jonge hengsten. Ja, dames en heren, voordat ik dat doe, wil ik eerst toch even de voorbrengers, doe ik elk jaar, maar toch even bedanken voor de samenwerking. Ik vind dat jullie weer een geweldige show hebben neergezet. Ik vind ook een compliment nogmaals aan de stallen voor de mooie manier en ook de fijne conditie waarin de paarden zijn voorgebracht. En ja, dat mag best wel even een klein applausje af. Want het moet toch altijd maar weer komen van de mensen die ze voorbrengen. En het is vooral dit soort kampioenskeuring is een hele zenuwachtig gedoe. Voor hun, maar ook voor ons. Van hebben we de juiste keuze gemaakt. Wij vonden het een mooie presentatie voor deze paarden. Paarden die allemaal in een rijke verschijning zijn. In mooie types. 4, 7, 30. Maurits staat er mooi op. Mooi in het front. Mooie bovenlijn. Ook een mooie harde uitstraling. 44 Maaien. Hij heeft denk ik van de middag een schitterende presentatie laten zien. Met name in zijn manier van bewegen met heel veel macht en ruimte. Complimenten. 440, dat is Norbert. Ook een mooie nette verschijning. En die ook een goede draf en ook een beste stap heeft laten zien. Nou, een goede stap moet ik zeggen. En een hele beste draf. 451 Anders. Aan de hand zou die misschien ietsje meer expressiviteit kunnen tonen. Maar wat is het een mooie hengst en wat heeft hij in de lange teugels toch een schitterende vertoning laten zien. Heeft ook meegespeeld in de beoordeling. 454 Tjalle, ook een heel fijn hengstje. Mooi in type, hele fraaie voorhand en ook een hele beste presentatie. En dat geldt eigenlijk ook voor 461 Wiemer. Een hengst die opvallend is in zijn mooie rasuitdrukking met een mooie schouderligging. De stap had hij in het begin van de middag wat problemen, maar de rust is iets meer en zodat ook de stap er iets beter bij kwam. Goed, ik geef de microfoon nu weer aan Bert en ik zal weer starten met de aanwijzer van de kampioen. Ja. Harry Draaier, voorzitter van de Hengstenkeurcommissie, zal de kampioen gaan aanwijzen. En er is de kampioen. Fokkers, eigenaren, straks weer meteen in de ring van deze 2 paarden. Kijk nog een keer. Maakt het spannend. Dat is geen handgeven, dat is gewoon een schouderklapje, dat telt niet. Wie gaat hij de hand geven? Dan loopt hij daar naar voren. Dan loopt hij daar naar voren. Oei, oei, oei. 7 mijls route door heel Friesland. Het lijkt wel de 11 steden toch. Nee. Dames en heren. Kampioen Maurits 444. Reservekampioen Challe 454. En de allereerste mogen de bal verlaten. Jongens, eigenaren.
kom er weg. Hij was kampioen van Hengstenkeuring in 2010, kampioen Jonge Hengst in 2012 en algemeen kampioen werd hij het afgelopen jaar. Wederom kampioen bij de Jonge Hengsten ook in 2013, Norbert. De hele familie van der Zee uit Sint-Jacobi-parochie deelt mee in de vreugde. Wat een geweldig plaatje, dames en heren. Schalle 454, de reserve kampioen Jonge Hengsten, gevonden door mevrouw Wijnberg-Meijer uit Veenwouden. Daar is de familie eigenaar nog altijd met P.A. Akkema te Veenwouden. Kampioen Norbert 444, reserve kampioen Schalle 454. Dit zijn de beelden, dames en heren. Geweldige momenten. Vicevoorzitter met Wassenaar complimenteert, geeft de bloemen. Hengstenkeuringcommissie gefeliciteerd. We gaan zo dadelijk naar het algemeen kampioenschap. Nou, deze beelden spreken voor zich, dames en heren. Een geweldig kampioenschap hier. Nou, zo dadelijk richting het algemeen kampioenschap. Plaatjes gemaakt door de fotografen. Dank u wel, fokkers-eigenaren. Wilt u weer plaats maken? Goed, dan maak u plaats, fokkers, eigenaren weer richting de lounge, de tribune. En dan gaan we de kampioen en de reserve kampioen nog een keer bewonderen. Dames en heren, u bent geweldig vandaag. Nog een keer met z'n allen voor Norbert en Schalle.